Elke tweede dinsdag van september organiseert het Heidekruisje Comité een herdenking voor de drie Engelse piloten die in augustus 1941 met hun brandende bommenwerper in Boksbergheide neervielen en het leven lieten. Bewoners van Boksberg waren getuigen van een heus oorlogsdrama. En we bedenken vandaag de 78e verjaardag van het neerstorten van het vliegtuig, waarbij drie bemanningsleden van de 101 Squadron RAF hun leven lieten op 31 augustus 1941, dus 78 jaar geleden. In feite, in 1944 was er een Belgische brigade, en die is nu een beetje in het nieuws gekomen. Dat was de brigade Piron, genoemd naar de naam van de brigadecommandant. Er waren 2200 Belgen. Belgen, Vlamingen, Franstaligen, ook allochtonen, andere mensen, Noord-Afrikanen, Zuid-Amerikanen. Het was heel gemakkelijk, het probleem taal werd opgelost in het Engels. Left to the right, go, stop. Een dag als vandaag is een dag vol herinnering. Pastoor deken Jacques Hermans werd gevraagd om een gebed uit te spreken. Een hunkering naar vrede. Voor ons hier een vanzelfsprekendheid vandaag. Maar wereldwijd is vrede geen vanzelfsprekendheid. Denk maar aan Jemen, Afghanistan en zoveel andere plaatsen op onze planeet waar oorlog en geweld dag in dag uit dagelijkse kost is voor mensen en waar mensen lijden onder oorlogsgeweld. De piloot als een vogel vliegt hij boven de wolken, alleen in de donkere nacht. Die piloot is de baas van de lucht. Als vredemakers vlogen ze voor vrede, nu zijn ze gestorven en liggen als diamanten in hun kist, maar ze blijven ook altijd in ons hart. Nu zit er glitter op hun naam, een mooie regenboog boven hun graf. Als de dapperste piloten staan ze bekend met een kleurrijk moment. Kinderen brengen bloemen, mannen houden vlaggen vast voor soldaten. Vrede heeft iedereen in zich, maar het is alleen moeilijk om het te uiten. We zijn zo verschillend, toch brengen we allemaal vrede. Wie vrede geeft, krijgt vrede terug. En samen gaan we de wereld herkleuren. De 10e Wing van Kleine Brogel vliegt elk jaar met één of meerdere straaljagers over de plechtigheid. Dan leggen de eregenodigden bloemen neer. Thank you.
Ook de leerlingen van de twee basisscholen van Boksbergheide leggen bloemen neer. De herdenking voor hen die hun leven lieten voor onze vrijheid moet blijven bestaan. Zo ook in Boksbergheide.